Amen. Yesterday we laid out the two lines in Acts 27. Gisteren hebben we de 2 lijnen in Handelingen 27 op het bord getekend. So we discussed both ships, Dus we hebben over beide schepen gesproken. the ship of Adramyttium and the ship of Alexandria. Het schip van Adramyttium en het schip van Alexandrië. And then we wanted to understand what those lines were trying to teach us. En toen wilden we leren wat deze 2 lijnen ons willen zeggen. What they represented. Wat ze voorstellen. So as we looked at those two lines, Dus toen we naar deze 2 lijnen keken, we could see that they represented the United States and Adventism. konden we zeggen dat het staat voor de Verenigde Staten en de Zevendedagse Adventisten. The first line shows us from 1989 to Sunday law. De eerste lijn liet ons zien van 1989 tot de zondagswet. The second line took us from 1798 to Sunday law. En de tweede lijn van 1798 tot aan de zondagswet. We had a discussion at the end We hadden aan het eind nog een discussie what that ship represented, wat dit schip eigenlijk voorstelt. especially when we consider it takes us from 1798 to the Sunday law. Zeker als we kijken dat het ons van 1798 tot aan de zondagswet brengt. We can see it represents the United States and Adventism, We zien dat het voor de Verenigde Staten en voor de Zevendedagse Adventisten staat. but when we tried to define them, Maar als we het proberen te definiëren, the answers we were giving de antwoorden die toen gegeven werden, were answers such as the church triumphant, the church militant. waren zoals de triomferende kerk en de strijdende kerk. And each one of those answers starts to break down En elk antwoord begon af te breken when you see a line that takes you all the way back to 1798. als we zien dat de ene lijn helemaal begint bij 1798. And then we identified a different problem, En toen identificeerden wij een ander probleem. the fact that in Acts 27 Het feit dat in Handelingen 27 you can lock in Panium and Sunday law, we er Panium en de zondagswet kunnen vastzetten. and it identifies Panium as being a midnight cry. En het laat zien dat Panium de middernachtsroep is. And we asked the question, En we hebben ons de vraag gesteld, who is that cry for? voor wie is die roep dan? And then we went into our lines, En toen gingen we naar onze lijnen toe. the 144,000 priests, Levites, Nethinims. Van de 144.000, de priesters, de levieten en de tempeldienaren. And when we leapt to that study, went to that study, En toen we naar deze studie toe gingen, some people became confused. werden sommige mensen wat verward. So I want to do it again. Dus ik wil het nogmaals doen. We're just going to do some board work of our reform lines. We gaan gewoon even wat bordwerk doen van onze reformlijnen. So without going in and proving every point, Zonder alles te gaan bewijzen, we just want to lay out our reform lines, willen we onze reformlijns even laten zien. see what they teach us, En we willen zien wat ze ons leren. and then when we can see them, En als we ze dan kunnen zien, bring Acts 27 to those reform dan lines. willen we Handelingen 27 dat laten zien bij de reformlijns. And perhaps if we came at our problem from that angle, En misschien als we bij het probleem komen vanuit die hoek, it will become easier to understand. wordt het misschien makkelijker om het te begrijpen. So we'll start with the line of the 144,000. Dus we beginnen met de lijn van de 144.000. Sister Urada, Zuster Jurate, can you give me some waymarks on this reform line? kunt u me enige wegmarkeringen geven op deze reformlijn? Time at the end? De tijd van het einde? What year? 1989. In 1989. 1989. Next? De volgende? 1996. 1996.
I might skip those smaller ones for now. Okay, so 9/11. Ik passeer nu de kleinere wegmarkeringen. Dan komen we bij 11 september 2001. 9/11. Where next? 2014. 2014. Not for this line. Niet op deze lijn. So on this line, Op deze lijn we have the arrival of the first angel in 1989, hebben we de aankomst van de eerste engel in 1989. the empowerment of the first angel at 9/11, De bekrachtiging van de eerste engel op 11 september. and the arrival of the second angel. En de aankomst van de tweede engel. So on this line, where would you place the empowerment of the second angel's message? Waar plaatsen we dan nu de bekrachtiging van de tweede engelboodschap? Because you have to place the empowerment Want we moeten de bekrachtiging daar plaatsen with the arrival of the third. met het arriveren van de derde. I'll place it over, might go a little further. So this is 1A, Dus dit is 1a, 1E, 2A, 1b, 2a. and this is the empowerment of the second angel. Dit is de bekrachtiging van de tweede engel. And the arrival of the third. En de aankomst van de derde. Where would you place the empowerment of the third angel? Waar plaatsen we de bekrachtiging van de derde engel? Panium? In Panium. Sorry? Maybe you should ask where does Ellen White? Where does Ellen White place it? Waar plaatst Ellen White de bekrachtiging van de derde engel? Because Close of evolution? Ellen White has no understanding of Raphia or Panium or Want- 9/11. Want Ellen White die wist niet over Raphia en Panium of 11 september. So Ellen White's going to go all the way. Ellen White gaat helemaal. She's going to talk about 1798 and 1844. Zij spreekt over 1798 en 1844. And she talks about them traveling all the way through history. En dan gaan ze helemaal door de geschiedenis heen. And then what waymark does she next mark? En welke wegmarkering zet ze dan vast? Because she doesn't give us these two. Want ze geeft ons die twee niet. She just talks about those angels traveling through history. They're not Millerites history. Maar dit is niet de Milleritengeschiedenis. So if we were to go to Great Controversy, Als we naar het grote conflict gaan, she's going to talk about Millerite history. dan spreekt ze over de Milleritengeschiedenis. And let's see if we went to those chapters, En als we naar die hoofdstukken toe gaan, it might she talks about she's going to talk about spiritualism, ze spreekt over spiritisme. and in this one she doesn't go into such detail, but it's really also about the Laodicean condition. En ze gaat er niet in groot detail op in, maar het gaat ook over de toestand van Laodicea. And then the next chapter is chapter 35, En dan gaat ze naar het volgende hoofdstuk, hoofdstuk 35. liberty of conscience threatened. De gewetensvrijheid bedreigd. And she's now talking about Catholicism and Protestantism. Ze spreekt dan over katholicisme en protestantisme. So she's skipping all of that history. Dus ze gaat helemaal over die hele geschiedenis heen. She's going from that condition of Laodicea Ze gaat vanuit de conditie of de toestand van Laodicea to talking about Protestantism and Catholicism coming together. naar dat protestantisme en katholicisme samengaan. That's where she skips in the Great Controversy. En dat is wat ze eigenlijk overslaat in het grote conflict. So she doesn't go to 1989 or 9/11. Dus ze gaat niet naar 1989 of 11 september.
And she doesn't say raffia or panium. En ze zegt ook niks over raffia of panium. Where is she skipping to? Waar gaat ze naartoe direct? You know. No? I'll go to great controversy. This is chapter 35. Ga naar het grote conflict, hoofdstuk 35. If you turn to Great Controversy 577.1. Grote conflict in het Engels, pagina 577.2. I'm sure there's better quotes in here. Er zijn vast nog betere citaten. Is there, if anyone has a better one in this? GC 577. Yeah. She's talking about Scotland, but what's the theme? Het spreekt over Schotland, maar wat is het thema? In Scotland, as in England, In Schotland en Engeland a great regard for Sunday was secured was men zeer stipt bij de zondagsheiliging, by uniting it with parts of the ancient Sabbath. omdat men er een deel van de oude Sabbat aan had And verbonden. then she starts talking about how they were introducing reverence for Sunday. En ze spreekt over hoe ze heiliging van de zondag introduceerde. In the next paragraph. In de volgende paragraaf. Despite all the efforts to establish Sunday as sacred, Maar ondanks alle pogingen om de zondagsheiliging in te voeren, Catholics themselves recognize the authority of the Sabbath. gaven de aanhangers van de paus zelf openlijk toe dat de Sabbat van goddelijke oorsprong was. And draw attention to the fact that the seventh day was the one God consecrated. En ze gingen er naartoe dat de zevende dag de dag was die God geheiligd had. Next paragraph. Volgende paragraaf. Now she's talking about the Dark Ages, Nu spreekt ze over de donkere eeuwen. and halfway through the paragraph, En halverwege de paragraaf, where they give laws forbidding the keeping of Sabbath. waar ze wetten invoeren om het houden van de Sabbat te verbieden. So if you go through this chapter, Als we door dit hoofdstuk doorgaan, what's the theme? wat is het thema? Because chapter 34, the one before, Want hoofdstuk 34, is het hoofdstuk ervoor, can our dead speak to us? gaat over of doden tot ons kunnen spreken. And Mum introduced that yesterday. En gisteren heb ik het al geïntroduceerd. Sure. Of mijn moeder heeft het gisteren geïntroduceerd. She was Go on. She was talking about spiritualism, Ze sprak over spiritisme, introduced around 1850. dat rond 1850 werd geïntroduceerd. After 1844. Eigenlijk na 1844 al. I think there's better places to go to see this. Er zijn nog betere plekken om dit duidelijker te kunnen zien. But I just want us to see. Maar ik wil dat we zien She's going from discussing spiritualism introduced in 1844 dat ze van het spiritisme wat na 1844 werd geïntroduceerd, to a discussion of what subject? gaat ze naar het onderwerp So shout. No, Sister Oh, Yorata. Sister Yorata. Kun je het nog een keer herhalen? Okay, so if you can go to early writings, Ga naar eerste geschriften. it's easier here. Daar is het makkelijker te zien. If I don't know if you can on your phone, Ik weet niet of u het ook op uw telefoon kunt. to go into the list of the chapters. Om de hoofdstukken te kunnen zien. If you can go and look at the list of your chapters, Maar als we dat kunnen, de lijst van de hoofdstukken, and you're going to see spiritualism and covetousness. It's towards the end. dan zien we aan het einde spiritisme en geldgierigheid in het stukje geestelijke gaven. Chapter 30 en 31.
in spiritual gifts. If you can go back to the chapter titled The Reformation. Kunnen jullie teruggaan naar het hoofdstuk de hervorming, You have the hoofdstuk 20. you have the Reformation, Yeah. Je hebt de hervorming, the Church and the World United. de kerk en de wereld verenigd. The next chapter introduces William Miller. Dan zien we William Miller, So she's in 1798. dus ze is in 1798. And what's the next chapter? The first angel's message. Volgende hoofdstuk is de boodschap van de eerste engel. So she's giving that history. Dus ze Millerite geeft, history. ze geeft eigenlijk de Millerite geschiedenis. The next chapter, Volgende, Second angel's message. volgende hoofdstuk is de boodschap van de tweede engel. and then she's repeats and enlarges that same history of Millerite history. En dan herhaalt en vergroot ze eigenlijk de Millerite geschiedenis nogmaals. Advent Movement Illustrated. In de Adventbeweging omschreven. Then she does another repeat and enlarge. En dan nog een keer een herhaling en detaillering. Another illustration, the next chapter. Een andere beschrijving. And what's the chapter after that? The sanctuary. En wat is het hoofdstuk daarna? Het heiligdom. And if you opened that one and read the first sentence, En als we daar de eerste zin zouden lezen. I was shown the grievous disappointment. I was shown the grievous disappointment of the people of God, that they did not see Jesus at the expected time. Mij werd de bittere teleurstelling van Gods volk getoond toen zij Jezus niet op de verwachte tijd zagen. so now what year is she discussing? Dus bij welk jaar zijn we nu? Disappointment. De grote teleurstelling. So this is October 22, 1844. Dus dit is Ja. 22 oktober 1844. The next chapter. Volgende hoofdstuk. The third angel's message. Derde engelsboodschap. And where does she place that? En waar plaatst ze dat? She's just talked about October 22, 1844. Ze heeft net gesproken over 22 oktober 1844. And she's going to treat this history a little differently to how we do. En ze behandelt deze geschiedenis iets anders dan dat wij dat doen. 1798 to 1844. 1798 tot 1844. You can see that this is the history of the three angels' messages. We kunnen zien dat dit de geschiedenis is van de drie engelboodschap. You can go 1, We kunnen 1, 2, 2, 3, 3. 3a, Aankomst van de derde. 3e at the close of probation. En de bekrachtiging van de derde bij het einde van de genadetijd. We would do that, Wij zouden dat doen. but she's going to do something different. Maar zij doet het anders. Also, Ook. she would say this is the history of the first, Zij zegt dit is de geschiedenis van de eerste. and then the history of the second. Dan de geschiedenis van de tweede. So Millerite history is the history of the first and the second angel's message. Dus de Millerite geschiedenis is de geschiedenis van de eerste en tweede engelboodschap. And then she will say that the third angel's message En dan zegt ze dat de derde engelboodschap arrives in 1844 aankomt in 1844. and is going to travel through history En dat die door de geschiedenis until heen it's, gaat, until it's empowered. tot die bekrachtigd wordt. So where is she placing the arrival of the third angel? Dus waar plaatst ze de aankomst van de derde engel? At the close of probation in 1844. Bij het einde der genadetijd in 1844. Yes, In that line. In deze lijn. just with this thought, Alleen met deze gedachte. because she wants to make this a story where these angels go all through history. Want ze wil het een verhaal maken waar deze engelen door de geschiedenis heen gaan. So in this chapter, In dit hoofdstuk, the third angel's message, de boodschap van de derde engel. if we would read the first sentence, Als we daar de eerste zin zouden lezen. if you could read that. Me or should? As the ministration? Mhm. As the ministration of Jesus closed in the holy place, and he passed into the holiest, and stood before the ark containing the law of God, he sent another mighty angel with a third message to the world. Toen de bediening van Jezus in het heilige geëindigd was en hij het heilige der heiligen binnenging en voor de ark waarin de wet van God is stond, zond hij een andere machtige engel naar de wereld met een derde boodschap. So where is she? Dus waar is ze in dit hoofdstuk?
She says that Jesus' ministration in the holy place just closed. Ze zegt dat de bediening van de Heer Jezus in het heilige net geëindigd is. And at the moment it's closing, the third angel comes. En toen het eindigde, toen kwam de derde engel. 22nd of October. Dat is dan 22 oktober 1844. Yes. So this chapter is here. Dus dit hoofdstuk is hier. Are we okay with that? Iedereen daarmee eens? The next chapter. Wat is het volgende hoofdstuk? A firm platform. Een vast platform. So this is she's just addressed October 22 and the arrival of the third angel. Dus ze heeft net geschreven over 22 oktober 1844 en het aankomen van de derde engel. And the first couple of sentences, En de eerste paar zinnen, that was just to paraphrase. ik wil het nu parafraseren. She sees a group of people Ik zie een groep mensen who will not allow die niet toestaan those who would unsettle the established faith of this movement. dat ze het gevestigde geloof van de kerk willen laten wankelen. She sees 3 steps, 3 angels' messages. Ze ziet 3 stappen, de 3 engelenboodschappen. And an angel says to her, En haar engel zei, woe to him who would move a block wee hem die een deel van de boodschappen or stir a pin of these messages. zal veranderen of een speld ervan wegnemen. So they've just gone through October 22, 1844. Dus ze gingen net door 22 oktober 1844 heen. And we discussed yesterday En we hebben gisteren bediscussieerd what people were wanting to do. wat mensen wilden gaan doen. She talks about the experience they've just gone through. Ze spreekt over de ervaring waar ze net doorheen wilden gaan. And she says that God had led them step by step. En ze zegt dat God hen net stap voor stap geleid heeft. This is halfway through the paragraph. Dit is halverwege de paragraaf. Until he had placed them upon a solid, immovable platform. Totdat zij ze geplaatst had op een onbewegelijk platform. And now people are coming off that platform, En nu zag ze hoe er mensen van dat platform afstappen. looking at the foundations En ze het fundament onderzoeken. and finding fault. En dat ze fouten vinden. When did people start to do that? En wanneer begonnen ze dat te doen? After. So they've 22nd of October. Na 22 oktober 1844. So it's in this history. Dus het is in deze geschiedenis. Yes. Because they've been placed on a firm platform. Ze stonden op een vast platform. People have been disappointed. Ze werden teleurgesteld. And now they're getting off the platform En nu gaan ze van het platform af. and finding fault with the foundations. En ze zoeken fouten, of ze vinden fouten in het fundament. Because they're wanting to move dates, Want ze willen data veranderen. change the message. En ze willen de boodschap veranderen. But she's speaking of the same group of people. Maar ze spreekt over dezelfde groep mensen. Are we okay with that? Zijn we het daarmee eens? So we're still in this history. Dus we zitten nog steeds in deze geschiedenis. If you could read the chapter titles for the next 2 chapters. Dus we kunnen nu de 2 titels van de volgende 2 hoofdstukken lezen. Spiritisme en geldgierigheid. Hoofdstuk 30 en 31. What are the next 2 chapters called? I just told them. In Dutch. Oh. List. You may say what the titles are. Spiritualism and covetousness. And where are we there? Waar zijn we dan? Where they are? In time. Just no, when you after 22nd of. So we can see the Dus we introduction zijn nog steeds hier. of spiritualism We zien de introductie van spiritisme and covetousness. en geldgierigheid of wereldsgezindheid. And this was Satan's work. En dit was Satans werk. And covetousness, what do we call that? En hoe noemen we wereldsgezindheid? That yesterday morning in Mum's class. Gisterochtend in de klas van mijn moeder. Covetousness. Hoe hebben we dat toen genoemd? Church. Yes. Dat is voor de kerk. And what did we go into? What condition? Laodicea. Welke toestand zijn we dan? In de toestand van Laodicea. So this is Laodicea.
Dit is Laodicea. And we mark that in the history of 1850. En we markeren dat in 1850. So we've gone through the majority of early writings. Dus we zijn nu door het grootste deel van eerste geschriften heen. And early writings is really what she draws. She just expands on for her later books. En eerste geschrift is eigenlijk het boek wat ze later in haar andere geschriften vergroot. Then we talk about the after covetousness, back to the chapter names. En na dus geldgierigheid in hoofdstuk 31. If we were to go down reading the remainder. Als we dan nog de overblijvende hoofdstukken lezen, She talks of a shaking, spreekt ze over een schudding, the sins of Babylon, de zonde van Babylon, the loud cry, de luide roep, the third message closed. de boodschap van de derde engel beëindigt. The shaking, the chapter The Shaking, Oké, bij ons is dat, de schudding. that's the chapter where Parminder laid out these chapter titles. Dat is waar, That was the focus of his study. dat was de focus van Parminder's studie, was over de titels van de hoofdstukken. Because he uses these chapter titles Want hij gebruikt de titels van de hoofdstukken to show Ellen White's thinking. om te laten zien hoe Ellen White denkt. So I want just skip the chapter of The Shaking. Dus als we even over het hoofdstuk de schudding heen stappen, Go to the sins of Babylon. ga naar de zonde van Babylon. We have the sins of Babylon, the loud cry, the third message closed. We hebben de zonde van Babylon, de luide roep, de boodschap van de derde engel beëindigd. So what history is she covering there? Dus welke geschiedenis beschrijft ze daar? If we were to go to Revelation 18, 4 and 5. Als we naar Openbaring 18, vers 4 en 5 gaan. Dan moet je het. Yes, please. Openbaring 18, vers 4 en 5. Er staat: En ik hoorde een andere stem uit de hemel zeggende: Gaat uit van haar, mijn volk, opdat gij aan haar zonde geen gemeenschap hebt. En opdat gij van haar plagen niet ontvangt. Want haar zonden zijn de ene op de andere gevolgd tot de hemel toe. En God is haar ongerechtigheden gedachtig geworden. So she's given us 3 chapters. Dus ze geeft ons 3 hoofdstukken. The first one is Revelation 18. De eerste is hoofdstuk 18. Openbaring 18. The second one is a loud cry. De volgende is de luide roep. The third is the closing of the third angel's message. En de derde is de boodschap van de derde engel beëindigd. Sister Urata, Zuster Jurate, where do you want to put the sins of Babylon? waar zou u de zonde van Babylon willen plaatsen? And remember the order. En denk aan de volgorde. We have the sins of Babylon, loud cry, third message closed. We hebben de zonde van Babylon, de luide roep en dan de boodschap van de derde engel beëindigd. And then we have the time of trouble. Dan hebben we de tijd der benauwdheid. And then she talks about the second advent. En dan spreekt ze over de tweede opstanding. De tweede komst, sorry. So, any one of those chapter titles, Alle hoofdstuktitels, if you want to put them on this reform line, als we ze op de hervormingslijn, de reformlijn willen zetten, they don't have to be in order. ze hoeven niet in volgorde te zijn. The sins of Babylon should be after third angel message. De zonde van Babylon moeten na de derde engelboodschap zijn. Here or here? Here. Here? De zonde van Babylon daar. No, there. So Daar. she talks about the sins of Babylon, Ze spreekt over de zonde van Babylon, the loud cry, de luide roep and then the third message closed. en dan de derde engel beëindigt. Where do you want to put the third message closed? Closed. Waar zou u de derde engelboodschap beëindigd willen plaatsen? What is the third angel's message saying? Wat zegt de derde engelboodschap? Mark of the beast.
merkteken van het beest. Take not mark of the beast. Ontvang niet het merkteken van het beest. If we were to go to the third angel's message, Als we naar de derde engelboodschap gaan. we have the mark of the beast in verse 9. Hebben we het merkteken van het beest in vers 9. It goes from 9 to 13. Hij gaat eigenlijk van 9 tot 13. And verse 14, En vers 14. what are they talking about? Wat is vers 14? Waar spreekt het over? Because we have the history of the third angel's message, Want we hebben de geschiedenis van de derde engelsboodschap. goes to verse 13, Dat tot vers 13 gaat. and then in verse 14, En dan in vers 14. she's talking about a sharp sickle. En dan spreekt ze in vers 14 over een scherpe sikkel. It's harvest. Harvest. Dat is de oogst. So we have the third message. Dus we hebben de derde Ik kom- boodschap. It completes its work, Het beëindigt zijn werk. and when it's finished, you have harvest. En daarna heb je de oogst. So if this is harvest, Dus als dit de oogst is, are you happy that this is the third message closed? zijn we dan blij als dit de derde engelboodschap beëindigd is? So what would we call this waymark? Dus hoe noemen we deze wegmarkering? Close of probation. Dit is het einde der genadetijd. So this is if we went back to our chapter titles, Als we teruggaan naar onze hoofdstuktitels. this is the third message closed. Dit is de derde engelsboodschap beëindigd. She skipped from the history of 1850 Dus ze gaat eigenlijk van de geschiedenis van 1850 to these 3 chapters. meteen naar deze 3 hoofdstukken. We've placed the third We plaatsten hier de derde. third angel's message closed. Het beëindigen van de derde engelboodschap. We have 2 before it. En we hebben 2 hoofdstukken ervoor. One is the loud cry, 1 is de luide roep. and one is the sins of Babylon. En 1 is de zonde van Babylon. Where would you place them? Waar zouden we die plaatsen? Because she's skipping from 1844 history. Want ze gaat van de 1844 geschiedenis. She discusses the challenges that happened right after that history. Dan bespreekt ze de dingen die gelijk daarna gebeuren, de uitdagingen. They went into the Laodicean condition. Ze kwamen in de toestand van Laodicea. And then we saw how in 1863 they just went off course. En toen zagen we dat in 1863 ze helemaal de weg kwijtraakten. But she would see that as the third angel's message is still going through history, Maar ze ziet dat de derde engelsboodschap daar nog door de geschiedenis heen gaat. waiting for the arrival of Revelation 18. En ze wachten op de aankomst van de engel uit Openbaring 18. And where does she place this? En waar plaatst ze het aankomen van de engel van Openbaring 18? If we went back to our line of the ship, Als we teruggaan naar de lijn van ons schip. this is the ship of the United States, Dit is de schip van de Verenigde Staten. and it's going to start at the time of the end. En het begint bij de tijd van het einde. We'll call this one 1798. En we zullen deze 1798 noemen. And then the story of the United States is going to travel through history. En dan gaat de geschiedenis van de Verenigde Staten gaat door de geschiedenis heen. And where did we see this ship end? En waar eindigt dit schip? The ship in Acts 27. Waar eindigt het schip in Handelingen 27? Where did it end? Waar eindigt het? Bij de zondagswet. Why does the ship end at Sunday law Waarom eindigt het bij de zondagswet? or the United States? Of de Verenigde Staten? If we were to discuss Babylon, Als we over Babylon spreken, we often hear the language of a cup,
dan spreken we vaak over een drinkbeker. And then over time, En dan na een tijdje, what's it filling with? waar wordt het mee gevuld? It Met fills zonde. and fills. Het vult. When is it full? Wanneer is het vol? Bij de zondagswet. It's Sunday law. So if you're going to talk about the sins of Babylon, Dus als we spreken over de zonde van Babylon, you're talking about a full cup, dan spreken we over een volle drinkbeker. because now it's about to be judged. Want nu wordt het geoordeeld. When does that cup get full? Wanneer is de drinkbeker vol? You just told us it's Sunday law. Bij de zondagswet. So if we're going to talk about the sins of Babylon, Dus als ik over de zonde van Babylon spreek, what waymark is she bringing us to? waar brengt ze ons dan naartoe? Welke wegmarkering? Where does it sin? Waar zondigt het? So the sins of Babylon, Ja, dus de zonde van Babylon Sunday law. zijn bij de zondagswet. We okay with that? Zijn we het daarmee eens? And what begins at Sunday law? En wat begint daar bij de zondagswet? A swelling Een aanzwellen van de luide roep. of a loud cry. So we have our 3 chapters. Dus we hebben onze 3 hoofdstukken. She goes all the way from the Millerite history Ze gaat helemaal vanaf de Gemillerite geschiedenis to Sunday law, loud cry, close of probation. naar zondagswet, luide roep, einde der genadetijd. Because her whole focus Want haar hele focus is on reaching the world, is erop gericht de wereld te bereiken. not dealing with problems inside the church. Niet om met problemen in de kerk bezig te zijn. So she's not given clarity on the problems inside the church Dus ze geeft helemaal geen duidelijkheid over de problemen binnen de kerk. that need to be resolved before we do this work. Die opgelost moeten worden voordat we dit werk kunnen doen. She skips straight to our job function. Ze gaat direct naar onze baan. Of de baan die we hebben, de opdracht. This is where we begin bringing in harvesting the world. Hier beginnen we de wereld binnen te halen, te oogsten. We bring them in at Sunday law We oogsten ze bij de zondagswet with a message. met een boodschap. That message begins to swell like a cry En deze boodschap die zwelt aan tot een roep. till it becomes a waymark which we call the loud cry. Tot het een wegmarkering wordt die we de luide roep noemen. And then that work, that third angel, ceases at the close of probation. En dan sluit de derde engelboodschap zijn werk bij het einde der genadetijd. It's done its work. Het heeft zijn werk gedaan. Then we mark a harvest Dan markeren we een oogst of the 144,000. van de 144.000. We call this the time of trouble, We noemen dit de tijd der benauwdheid. which is another chapter title after the third message closed. Wat nog een titel van een hoofdstuk is na het beëindigen van de derde engelboodschap. And then her last chapters deal with the second advent. En dan het laatste hoofdstuk gaat over de tweede komst van de Heer Jezus. Are we all okay with that? Zijn we het hiermee eens? So then, what I want us to consider Wat ik wil waar we over nadenken, is that what we're given here is wat er ons hier gegeven wordt, is just a template is slechts een patroon that we can overlay with Millerite history. die we over de Millerite geschiedenis heen kunnen leggen. So what Ellen White has done Dus wat Ellen White gedaan heeft, is she's taken Millerite history is dat ze de Millerite geschiedenis heeft genomen and then she's skipped en dan slaat ze het over, all the way to the end helemaal tot aan het einde, when we're doing a work, waar we weer een opdracht uitvoeren to the second advent. voor de tweede komst. We take Daniel 11 verse 40 We nemen Daniel 11 vers 40 and say that this history of the Millerites, en we zien dat deze geschiedenis van de Millerieten, of the 10 virgins, van de 10 maagden, is repeated in our day. wordt herhaald in onze dagen. We have part A and part B. We hebben deel A en deel B. So she talks about 1798, the time of the end. Dus zij spreekt over 1798, de tijd van het einde. And we construct 1989. En wij nemen 1989. So now we're going to go back into this history En nu gaan we terug in deze geschiedenis. and talk about the Millerites. En we spreken over de Millerieten. 1989 for the Millerites, what is it?
1989 voor de Millerieten is... ...1798. So this is 1798. Dus dit is 1798. What about 9/11? Wat is 11 september? 11 augustus 1840. August 11, 1840. And En 19 april 1844. we combine these two in our history. We combineren deze twee in onze geschiedenis. April 19, 1844. And this marks a tarrying time. En dit markeert een tijd der vertraging. So in Millerite history, In de Millerietengeschiedenis you had the empowerment of the first angel hadden we de bekrachtiging van de eerste engel and the arrival of the second en de aankomst van de tweede engel. separated. Die waren niet op hetzelfde moment. But we see in our history these messages combined. Maar we zien in onze geschiedenis dat die twee boodschappen gecombineerd zijn. The same way the second angel and the arrival of the third. Hetzelfde waarbij de tweede bekrachtigd wordt en de derde aankomt. We combine. We combineren ze. So April 19, 1844 Dus 19 april 1844 was the tarrying time of the 10 virgins. was een tijd ter vertraging voor de 10 maagden. In that parable, In die gelijkenis, when are the virgins awoken? wanneer worden de maagden wakker? Te middernacht. At midnight, which is here. Te middernacht en dat is hier. So Sunday law becomes midnight. Dus dan wordt de zondagswet middernacht. And what woke them up? En wat heeft hen wakker gemaakt? There's a call. Er is een roep. Who gave it? Wie heeft hem gegeven? You would know it when we said it. Je weet het wanneer we het gezegd hebben. There was a messenger. Er was een boodschapper. He gave it at Exeter, Hij bracht hem op Exeter. Millerite history. In de Millerietengeschiedenis Samuel Snow. This is Samuel Snow. When did he first give it? Dit is Samuel Snow. En wanneer gaf hij de eerste roep? In July 21st. Op 21 juli 1844. Yes. And what is he predicting? En wat voorspelt hij? Jesus comes 22nd of October. Hij voorspelt dat de Heer Jezus op 22 oktober 1844 terugkomt. What he's actually predicting, though he doesn't know it, is their close of probation. En wat hij eigenlijk voorspelt en wat hij niet heeft begrepen is dat hij hun einde der genadetijd voorspelt. So 22 oktober 1844. I want to paraphrase from a writing by Joseph Bates. Ik wil samenvatten uit een geschrift van Joseph Bates. He's referencing the tarrying of the bridegroom. Hij refereert naar het uitblijven van de bruidegom. If you went into pioneer writings, Als we in de geschriften van de pionieren gaan, 1847, 1847, JB for Joseph Bates, JB voor Joseph Bates, BP2, BB2, I think that would be the paper, en dat is waarschijnlijk de titel van het artikel, 72.1 in 72.1 to 3. tot 3. This is where I'm going to paraphrase from. Hieruit zal ik dingen samenvatten. He says that it was at midnight that a cry began. Te middernacht kwam er een roep. The bridegroom is coming, go to meet him. De bruidegom komt, ga hem tegemoet. All the virgins woke up Toen werden alle maagden wakker and trimmed their lamps. en ze deden hun lampen aan. He says we have already demonstrated We hebben al laten zien that the tarrying time for this bridegroom dat het uitblijven van de bruidegom is 6 months. 6 maanden lang was. And this is 6 months exactly. En dit is precies 6 maanden.
And he's marking the tarrying time En hij markeert het uitblijven van de bruidegom of de vertragingstijd. from when they first thought he would come Van het eerste moment dat ze dachten dat hij zou komen, to the coming. tot het komen. He's saying this is 6 months. Hij zegt, dit is 6 maanden. It's a 6-month period beginning on the 19th of April. Het is een periode van 6 maanden wat begint op 19 april 1844. When they first thought he would come Toen ze dachten, eigenlijk de eerste keer dachten dat hij zou komen, to the 22nd of October tot 22 oktober 1844. when he did come, Toen hij kwam. just not in the form that they thought he would, Maar niet in de vorm zoals zij het gedacht hadden. but to the most holy place. Maar tot het heilige der heiligen. So he said that this is a 6-month prophetic period Dus hij zegt dat dit een profetische periode van 6 maanden is. beginning on April 19 down to October 22. Van 19 april tot 22 oktober. He says that the midnight of this dark, stupid time En middernacht van deze donkere tijd would be about July 20th. zou ongeveer 20 juli zijn. He's off by 1 day. Hij zit er 1 dag naast. Because if you divided this 6 months, Want als we deze 6 maanden in tweeën zouden delen, if you cut it down into days als we het in dagen zouden delen and found the exact midpoint, en we het precieze middenpunt zouden vinden, it's July 21, dan is dat 21 juli. which is why they called this midnight, Dat is waarom ze dit middernacht noemden. and it's where a cry was raised. En daar werd een roep gebracht. Can we see that? Are you okay with that? So July 21 is exactly midnight. Dus 21 juli is precies middernacht. And he says this day in July, En hij zegt deze datum in juli Samuel Snow gave the true midnight cry gaf Samuel Snow de ware middernachtelijke roep in Boston. in de tabernakel in Boston. So now we can, if we were to go line up Millerite history Dus als we nu de Millerietengeschiedenis zouden uitleggen with the line of the 144,000, met de lijn van de 144.000, we would line up July 21 with Sunday law. dan zouden we 21 juli gelijkstellen met de zondagswet. Is that okay? Is dat oké? So we've gone from the tarrying time, Dus we gaan vanuit de tijd der vertraging April 19, 1844, van 19 april 1844 or 9/11. of 11 september. We can see there's a tarrying. Er is een vertragingstijd. It brings us down to July 21, Het brengt ons tot 21 juli, also known as midnight, wat ook als middernacht wordt gezien, when they're awoken toen ze wakker werden with the beginning of the swelling of a cry. en er een roep kwam. If we were to take that into our history, Als we dat in onze geschiedenis zouden zien, we would take it to Sunday law. dan zouden we tot de zondagswet. There's the beginning of the swelling of a cry. En daar begint een roep aan te zwellen. July 21, 21 juli it leads us to 2 waymarks. leidt ons naar 2 wegmarkeringen. This is where Joseph Bates gives us 2 more camp meetings. Joseph Bates geeft ons nog 2 campmeetings. This is Boston. Dit is Boston. Then we have Concord. Dan hebben we Concord. This is August 1. Dat is 1 augustus. And then we have August 13 to 15. En dan hebben we 13 tot 15 augustus. So we have Boston, Dus we hebben Boston, Concord, Concord Exeter. en Exeter. And this is the midnight cry. En dit is de middernachtelijke roep. Is dit nou 12? 12, sorry. 12 sorry. tot 15. 12 to 17. Yes, 12 to, is that sure, that sounds right. 12 to tot 17 augustus. Thank you. Ja. So July 21, Dus 21 juli a cry begins to swell. begint een roep aan te zwellen. The message is first given at Boston. De boodschap wordt eerst te Boston gegeven. It swells into the midnight cry. En het zwelt aan tot de middernachtelijke roep. They're predicting their close of probation. En ze voorspellen hun einde der genadetijd. Sunday law.
Zondagswet. the sins of Babylon. De zonde van Babylon. We begin to cry. We beginnen te roepen. Babylon is fallen, come out of her. Babylon is gevallen, kom uit haar. As that cry swells, En als die roep aanzwelt, our next chapter, is ons volgende hoofdstuk the loud cry. de luide roep. And we're predicting close of probation, En we voorspellen het einde der genadetijd. the end of the third angel's message. Het einde van de derde engelboodschap. Are we okay with that? Zijn we het daarmee eens? Sister Urata. I have a question. Who are awakened in the line of 144,000? Because in Miller's line there are 10 virgins awakened. Who are awakened in line of 144,000? Dus de vraag van zuster Jurate is, wie worden er eigenlijk wakker gemaakt in de lijn van de 144.000? Want in de lijn van de Millerieten hebben we de 10 maagden, maar wie zijn dat in de lijn van de 144.000? In the line of the Millerites, In de lijn van de Millerieten they weren't literally sleeping after April 19. sliepen ze niet echt na 19 april. What's their problem? Wat is hun probleem? They actually don't have the message that they need to sound. Ze hebben de boodschap niet die ze moeten brengen. So what they're waiting for Dus waar ze op wachten, to I suppose, wake up, zoals ik het zie, tot een wakker worden. what they need Wat ze nodig hebben, is a message is een boodschap. so that they can fulfill their job function. Zodat ze hun opdracht kunnen vervullen. And that message arrives with Samuel Snow. En die boodschap arriveert met Samuel Snow. So the 144,000, Dus de 144.000, I hope we're among them. ik hoop dat wij daartoe We don't have a dat we message erbij yet. zijn. We hebben nog geen boodschap. We're waiting for a message. We wachten op de boodschap. And then in that sense we're awakened. En dan worden we wakker. Is that okay? Yes. Can you see the parallels? Yes. Zien we de parallellen? What we know because of this structure Wat we weten door deze structuur, is that there's another waymark between Sunday law and loud cry. is dat er nog een wegmarkering zit tussen de zondagswet en de luide roep. Because we can see Boston, Concord and Exeter. Want we zien Boston, Concord en Exeter. So we have more information as we get closer to these dates. Dus we krijgen meer informatie als we naderen tot deze data. Where is midnight cry in the line of 144,000? Waar is de middernachtelijke roep in de lijn van de 144.000? Is it loud cry? Is it the same? The loud cry and the midnight cry the same. Okay. Waar is dus de middernachtelijke roep? Het is de luide roep. Het is hetzelfde. I believe the explanation I've heard taught De uitleg die ik ken, is that midnight cry usually refers to the church. is dat de middernachtelijke roep eigenlijk voor de kerk is. And when we talk about going to the world, it's termed a loud cry. En als we spreken over dat we naar de wereld gaan, dan is het de luide roep. But they're really the same waymark. Maar het is dezelfde wegmarkering. So we can write above loud cry, midnight cry. Dus we kunnen eigenlijk boven de luide roep ook de middernachtelijke roep schrijven. Yes. And this would be Boston, En dit is Boston, Concord, Concord Exeter. en Exeter. And we also see a structure in here. En we zien hier ook een structuur. July 21 is exactly midway. 21 juli is precies in het midden. August 1 is exactly midway En 1 augustus is precies in het midden between these two. tussen deze twee. So we have these patterns of midway. Dus we hebben patronen van het middenpunt. Okay. Is everyone okay with that? Is iedereen het ermee eens zo? Then we'll go on to the fractals. Dan gaan we nu in de fractalen. How are we doing for time? We still have a little. Okay. A little. Okay. We hebben nog een beetje tijd. So this is the line of the 144,000. Dus dit is de lijn van de 144.000. And then as light increased in the movement,
En als het licht toeneemt toen het licht toenam in de beweging, we understood that it happens in two parts. merkten we dat het in 2 delen plaatsvond. You can see that in all our histories. Dat zien we in al onze geschiedenissen. You can see it in the history of Christ, We zien het in de geschiedenis van Christus. particularly, I think most clearly. Het duidelijkst eigenlijk. You can see that first they go to the church and then they go to the world. We zien dat ze eerst naar de kerk gaan en dan naar de wereld. So first the church, then the world. Eerst de kerk, dan de wereld. And the going to the church must be completed by Sunday law, En het gaan naar de kerk moet klaar zijn voor de zondagswet. because it's from the Sunday law we're going to the world. Want vanaf de zondagswet gaan we naar de wereld toe. So first the church before Sunday law, Dus eerst de kerk voor de zondagswet. and then the world after Sunday law. En dan de wereld na de zondagswet. But then we also understand Maar dan begrijpen we ook, that through Ezra 7:9, door Ezra 7 vers 9... that we go to the church. The church itself is divided into two parts: Toen begrepen we ook dat de kerk zelf in 2 groepen is gedeeld. priests and Levites. Priesters en levieten. So we would do the reform line of the priests. Dus we gaan nu de priesters bekijken. Where would it begin? Waar begint het? Begins in 1989, Het begint in 1989. because there must be a first group. Want er moet een eerste groep zijn. 1989, 1989, time of the end, de tijd van het einde is dat. 9/11. 11 september. And where next? En dan? Could everyone see that? 2014. Where we went next is to 2014. Waar we nu naartoe gingen is 2014. What is 2014? Wat is 2014? Sunday law. De zondagswet. So what must begin to happen? Dus wat moet er dan gebeuren? There must be a swelling Er moet een aanswellen zijn to a loud cry. tot een luide roep. There must be close of probation. Er moet een einde der genadetijd zijn. When is close of probation? Wanneer is het einde der genadetijd? Sister May, when is close of probation? Zuster mee. Wanneer is het einde der genadetijd? 9 november 2019. November 9, 2019. This is close of probation. Dit is het einde der genadetijd. Brother Daniel, second Advent. Wanneer is de tweede komst? For the line of the priests. In de lijn van de priesters. Panium. Panium. So we've just taken the line of the 144,000, Dus we hebben de lijn van de 144.000 genomen. brought it down to be that of the priests. En we hebben het naar dat van de priesters overgenomen. The first of three groups to be called out. De eerste van de 3 groepen die geroepen worden. We okay with that? Zijn we het hiermee eens? Okay. So that means before Sunday law and close of probation. Dus voor de zondagswet en het einde der genadetijd. This is Sunday law. Dit is de zondagswet. You could also give it a name, We kunnen het ook een naam geven. Boston. Boston. So what do we have next? Wat hebben we dan nog meer? Concord. Concord. En Exeter. Exeter. When is Exeter? Wanneer is Exeter? This is the loud cry or the midnight cry. Dit is de luide roep of de middernachtelijke roep. In 2018. Everyone okay with 2018?
Iedereen eens met 2018? 14 and 18. So Sister Adelaide. Zuster Aide. Boston, Exeter, when's Concord? Wanneer is Concord? 2016. 2016. And then what we're doing now En wat we nu doen, is we're going into this history. gaan we naar deze geschiedenis. It's something we need to, I think, pay a lot of attention to En we moeten hier veel aandacht aan besteden, denk ik. and trace both the internal development of the message En we moeten zowel de interne ontwikkeling van de boodschap zien and the external events, en de externe gebeurtenissen 2014 to van 2018. 2014 tot 2018. Next, Volgende, the line of the Levites. de Levieten. Now they come one waymark across Nu gaan ze allemaal één wegmarkering schrijven ze op. because they're the second group that's going to be introduced. Want ze zijn de tweede groep die geïntroduceerd worden. So their time of the end is when? Dus wanneer is hun tijd van het einde? 9/11. This is, if we were to do September. agriculture, Als we het landbouwmodel nemen, ploughing, dan hebben we hier het ploegen. early rain, We hebben hier de vroege regen. latter rain and harvest. If you can do. Thank you. Ploughing, Dus we hebben hier ploegen, early rain, vroege regen, latter rain, late regen harvest. en de harvest. De Now for, oogst. for Levites, Voor de Levieten. when are they ploughed? Wanneer worden ze geploegd? Van 11 september. And all we have to do is move our waymarks across. We moeten al onze wegmarkeringen verder zetten. They're ploughed from 9/11 to 2014. Ze worden omgeploegd van 11 september tot 2014. Then they receive their early rain from 2014 to 2019. Dan ontvangen ze hun vroege regen van 2014 tot 2019. Then their latter rain Dan hun late regen from 2019 to Panium. van 2019 tot Panium. And then their harvest En dan hun oogst from Panium van Panium to Sunday. tot de zondagswet. And this is the bringing in of the second group of people. En dit is het binnenbrengen van de tweede groep van mensen. Are we okay with that? Zijn we het hiermee eens? What between 2014 and 19 in Levites? Wat zit er nog tussen 2014 en 19 bij de From Levieten? 19 to Penium. Of van 19 tot Panium. Wat zit daar nog? Concord and Exeter. It should be. Boston, De- Concord. Er moet Boston, Concord en Exeter daar zo zijn. Good. What? Heel goed. Yes. Ja. And I'm saying this one, En ik zeg dat deze. Boston, Concord, and Exeter. En ik zeg dat Boston, Concord en Exeter. This is where we do the study of the revolutions. Dat is waar we de studie van de revoluties doen. We saw the revolution ends here. We zagen dat de revolutie hier eindigt. And when did we say the counter-revolution started? En wanneer begint de tegenrevolutie? One Contra-revolutie. revolution ends. One revolution ends, Eén revolutie eindigt 2019, in 2019. and then they took a time of preparation. En dan hebben ze een tijd van voorbereiding. And then when does that counter-revolution begin? En wanneer begint dan de contra-revolutie? Remember. Talked about 2020. We hebben over 2020 gesproken. Well, we'll keep that off until we do the counter-revolutions. Maar we zullen dat er nog vanaf laten totdat we werkelijk over de contra-revolutie All I- spreken. All I'm saying is we start to see evidence of this Maar we zien hier ook bewijzen voorkomen. in histories. In de geschiedenissen. And then we would be to go to the line of the Nethinims. En dan gaan we naar de lijn van de tempeldienaren. Nethinims? Oh, er staat gewoon Nethinims in ons Bijbel. It's the third group that are Dat is going de to derde groep be called in. die geroepen worden. So we move it one across, Dus we gaan naar eentje verder. and their ploughing began when? Wanneer begon hun ploegen? 2014.
in 2014 until, tot 2019. and then there's early rain En dan is er vroege regen till Panium, tot Panium. latter rain En dan hebben we een late regen till Sunday law, tot de zondagswet. and then harvest En dan hebben we een oogst till Daniel 12:1. tot Daniel 12 vers 1. Sister Urata, Zuster Jurate, what do we want to place in here? wat willen we hier plaatsen? Boston, Concord, Exeter. Boston, Concord en Exeter. Boston, Concord, Exeter. So this is what we did yesterday, Dit is wat we gisteren gedaan hebben, much more thoroughly and on a bigger board. maar nu dieper en op een groter bord. And what we're seeing En wat we nu zien is the 3 groups is de 3 groepen that are called in. die binnengeroepen worden. Because when we're doing a work here, Want als we hier een werk doen, we're crying. dan roepen we, Who are we crying to? naar wie roepen we? We're crying to bring in these Nethinims. We roepen om de Nethinims binnen te We're going to the brengen. world. We gaan naar de wereld. So we can see the 3 groups. Dus we zien de 3 groepen. First, the church has to be dealt with. Eerst de kerk, daar moet mee worden gewerkt. It's dealt with by Sunday law. En dat is klaar bij de zondagswet. And when we talk about the ship, En als we het over het schip hebben, it's also Adventism. is het ook de zevende dag Adventisten. And at Sunday law, En met de zondagswet it's shipwrecked. is er schipbreuk. It's destroyed. Wordt het vernietigd. Why? Waarom? Because there's no one left. Omdat er niemand over is. At Sunday law, Bij de zondagswet the very last Levite has left. zijn de laatste levieten eruit, weg. So there's nothing left in that church Dus er is niks over in die kerk to give it a purpose. om het een doel te geven. And that's described as shipwreck. En dat wordt beschreven als schipbreuk. So it will close in a prayer and come back. We sluiten met gebed af en dan komen we weer terug. And if you have any questions En als we vragen hebben or confusion, of verwarring, I can't promise the answers. kan ik niet garanderen dat ik het antwoord I might weet. refer you to other people or videos, Misschien verwijs ik jullie naar andere mensen, but perhaps some of them we could also answer. maar misschien kan ik ook enige dingen beantwoorden. If you will kneel with me. Jullie met me knielen. Dear Father in heaven, Liefdevolle Vader in de hemel, thank you for our blessings. dank u voor uw zegeningen. Thank you that we can study together. Dank u dat we samen kunnen studeren. I pray that you will help us to see these repeating patterns, Ik bid dat u ons deze herhalende patronen laat zien, wheels within wheels, rad in rad, and what you're doing with your people. en wat u doet met uw volk. I pray you'll give us greater understanding. Ik bid dat u ons meer verstand geeft. We know we have a great work to do. We weten dat we een groot werk te doen hebben. I pray that nothing will hinder us, En ik bid dat niks ons zal hinderen. but we will have a love for souls, En dat we een liefde voor de zielen hebben. and we will see with humility En dat we nederig zullen blijven. that our role is one of service. En we zullen zien dat onze rol eentje van dienen is. You have honored us U heeft ons geëerd by giving us the opportunity door ons de mogelijkheid te geven to serve as Jesus served. om te dienen net zoals de Heer Jezus gediend heeft. I pray that you'll prepare us Ik bid dat u ons voorbereidt to do that work in the same spirit om dat werk in dezelfde manier te doen, in Ja. dezelfde geest. that he did while he walked on earth. Zoals hij het deed toen hij op de aarde wandelde. I pray this in Jesus' name. Ik bid dit in Jezus' naam. Amen. Amen.